Ja, wat is je favoriete nummer van Limburgse bodem? Van Limburgse bodem. Ja, ik ken maar één zin. Halt me eens vast van Nederland Lotte. Nou, ja. Van 1 tot 10. Ja, het is wel 8,5 of misschien wel een 9. Donkere dagen van Ton Engels, absoluut. Ja, dat moet ook in de top 100 trouwens, dus stem dan. Janine, reed dit nummer van 1 tot 10. Ik ken hem niet. Een 7. Geniet van het leven. Chef Diederik. Paul. Jezus Christus. Ach, jezus. Is het geen persoonlijke voorkeur? 6. Dan kom ik toch uit bij Levensmiland van Carbon. Jens. Ja. Top. Dialectmuziek mensen. Love it, love it. De Nuzemog. Oké, dankjewel. Top. Dit waren de favoriete Limburgse nummers van onze redactie. Nu ben ik benieuwd naar jouw favoriete Limburgse nummer. Vergeet niet te stemmen op de Limburgse 100.